The project is a specific response to a very special place on the fringe of the city, a site that is really formed by many transformations at big and small scale, from infrastructure changes to small-scale development. The project we describe as the assembled city. It is the coming together of buildings and spaces that have a sort of mutual character to the urban character of the city. Wat voor mij het belangrijkste was, is dat we een stad in een stad hebben weten te maken. Zonder dat het echt een enclave is. Het is geen gated community. Het refereert een beetje aan voorbeelden zoals bijvoorbeeld de Begijnhof in Antwerpen, die ook een stadje in de stad is, maar die is heel gesloten. Wat wij hebben geprobeerd te maken is een levendig deel van de stad te maken, met straten, stegen, pleinen en verschillende soorten gebouwen die allemaal een eenheid vormen, maar toch eigenlijk een heel gevarieerd woon- en werkmilieu opleveren. On a des typologies qui reçoivent des fonctions industrielles, mais aussi de logement et aussi à caractère éducatif, donc comme une école. Toutes ces typologies sont assemblées de manière assez simple et génèrent un sentiment de mixité, mais à la fois d'appartenance pour le citoyen qui se balade et qui reconnaît sa typologie. Chaque typologie est en fait dessinée de manière à être vraiment spécifique par rapport à l'espace public à laquelle elle est articulée. Et donc c'est vraiment cette relation entre espace public et typologie qui crée donc l'appartenance à un quartier unique. Donc la motivation qui nous a poussé à répondre à ce projet, c'est répondre déjà à une demande très actuelle, à un projet ambitieux donc d'un quartier de ville qui peut répondre en fait au développement de Bruxelles à plus grande échelle. Puis c'est aussi cette mixité à travers différentes typologies et notamment donc la fonction industrielle qui génère une productivité au sein du quartier. Donc c'est vraiment cette mixité entre paysage industriel productif et paysage qu'on peut dire plutôt pittoresque de relations sociales. Wij denken dat we een levendige wijk gaan maken. En in een nieuwe ontwikkeling is dat altijd heel lastig. Wat voor openbare voorzieningen kan je daar eigenlijk aan toevoegen? Wij hebben die wijk zo ontworpen dat alles wat we hebben, bijvoorbeeld de school, heel veel teruggeeft aan de wijk. In zijn vorm, maar ook in zijn gebruik. De school heeft een dubbele turnzaal die open is voor de wijk. Die is zo gepositioneerd dat het heel makkelijk gaat dat andere mensen die niet bij de school horen daar gebruik van kunnen maken. Ze heeft een grote schoolbibliotheek die zo gepositioneerd is dat het een wijkbibliotheek wordt. Ze hebben een grote refter die zo gepositioneerd is dat wij kunnen zeggen dit kan ook een buurtrestaurant of een feestzaal zijn. Buiten schooluren. Dus met alle onderdelen die alle op het gelijkvloers zijn zo bedacht dat daar overdag en 's avonds een verschillend gebruik kan zijn. Big projects like this are full of challenges, primarily economics and time. Building buildings is a long, slow process. Political projects like this one inevitably rely on a strong solidarity between the city, the developer, the design team. And I think with the Bouwmeister behind the project and the experience of the housing associations, the prospects are very positive. But we have to be aware that this takes time to develop, and this is really why our master plan is intended to have a level of tolerance that it can evolve and transform as the situation changes. So the challenge is the changes that will happen that we don't know. And our response to that is to make a master plan that is a sort of infrastructure that can adapt to these inevitable changes. But at the heart of it is to make a piece of human scale city with strong architecture that can feel like home as well as a place to work.